Ja. Toe. Eefje. Eefje. Nee. Oh. Hey. Hey, kom terug. Nee. Oh. Terug. En die best wel wend, die kamer. Oh nee. Wat een buien. Nou. Mooi. En Bastiaan. De huid van Jacobien. Kom eens. Of die is te sliepen. Hm? Gea. IJzer. En Bastiaan. Joehoe. IJzer. En Jurre. Dit is Marina. Marina is een Ulbert. Hetzelfde huid als Uniek. En deze die hebben we even op stal. Want die is verkocht aan mensen. Die gaat binnenkort weer vet. Maar de merries maar vuiltjes ben krijg buiten. Dus ze wel erachteraan. Hey, Marina. Hallo. Marina. Die maakt zo meteen in het laan. Samen met Uniek. Hey Uniekje. Hi. Hey gezelschapje. En samen met Pierkje. Pierkje. Wees. Hallo. En Johnny stiet ik in binnen. En Frida gaat ik naar buiten met hem. Ja. Oh, dan was ze graag uit, hè? Het is boos. Misschien hoe meer waar het is boet. Het ruint. En weer. Zien. Oh, het is net heel goed, maar dan staan de merries maar van. Het is te donker. Ze willen naar boeten. Johnny.
Hé, hey. Oh, daar is een mooi vlechtje nog in. Nog een mooi vlechtje. Het is mooi poetst. De glimst mooi. Nou, ik ga naar huis. Het is al laat. Doei. Doei, Uniek. Marina. Hey. Senna. Barney. Meow. Meow, meow. En dan weer autosleutels.